Chris en jij, jouw partner Chris en jij, hebben 2 jaar eigenlijk stilgelegen door corona, het virus. Nu kunnen jullie eigenlijk terug in die showbiz beginnen. Jij met het zingen, hij met het organiseren. Ja, hoe is het nu? We voelen dat het terug weer allemaal normaliseert. En daar zijn we ontzettend blij om. Want uiteindelijk met 2, zonder werk zitten, het is moeilijk. Het is niet evident om alles te blijven betalen. Dus het was toch wel soms een beetje tandenbijten. Maar we hebben er het beste van gemaakt. En aan de ene kant ben ik wel een beetje dankbaar dat ik die tijd met Lisa Marie heb kunnen doorbrengen. Mocht dan toch corona er zijn, wat dat het was. Ja, dan kwam die wel op de juiste moment voor mij. Maar liever niet natuurlijk. Hè. Voor quality tijd eigenlijk, ja, hè, met de dochter dan. Hè. Dat wel, ja, absoluut. Ik heb er goed van genoten dat ik haar in die jonge periode zien opgroeien. Hè. Want is het dan nu ook niet iets moeilijker om zo van huis te gaan? Of om eigenlijk zoveel optreden... Allee, het is positief bedoeld, maar dat je ze dan toch wat moet meer alleen laten? Wel, ik probeer een goede balans te vinden. En soms is dat is niet makkelijk. Mijn hart doet vaak pijn als ik de auto instap. Ik vind een kind van 4,5 hoort niet thuis op optredens als je dan om 10 of 11 uur op podium staat. In de namiddag vind ik dat echt geen probleem. Maar ja, ik denk dat ze bij mijn ouders toch wel in goede handen is. En we proberen er zoveel mogelijk bij te zijn.